morgens voor Nij Harkema. Het is mij een eer en een deugd, voorbij gaat het leven en voorbij gaat de jeugd. De dij is nog jong, maar joh, het is samen bij juster en dan zakken die grote zinnen en dan wordt het met juster. Het zal lood. En donder je nou. In een middelijke wei gaat alles voorbij. En sugars, je lijkt bijtske. Meisje zou hommels verstoren en het verdriet dat bekroept hier me gelen. Het is wel haar enigste zoon en waar is haar dochter? Ik zou het net weten. In het verschieren, haar eer met Memke dat nog vergeten. Wat wist ik je net? Wie laat je in de kisten? Ja, doe je, onkel. Ik vreeg je daar wat. Waar je dit? Kom op. Oh, ik zie het al. Dit is zeker een complot. De context, mooi haalt je het begrip en dan wikken en wegen. Ach jongen, wat zaait is iel. Ik had daar toch niks spreken, wel? Donna pro nobis memoriam patium. In de kisten. Lijkt men. Men? Grauw, kokkels, visken. En dan in de maitijd. Aaien. Aaien bij de roers van de lippen en de skriers. Ja. Oh, en wie meid je zelfs green het zies. Nee, ho. Oké. Groei is een wonder. Tuurlijk. Maar, ho. Groei zonder rein is er net. Groei zonder zinnen is er ik net. Nee? Groei zonder leefde. Hè? Nee. Dus ik in groei zonder ein. Nee. Ja, jongens. De verhoor het je neer. Let het je sa, dit is de schaal, een meestelijke meter. Ah ja, bravo! En eiken mij zout, wat kan u ze al redeneren, hè? Ik kan wel even, jongen. Ja. En nu wil ik een man, een kerel verleiden. Eindelijk zijn mijn snaren gespannen. Jongen, jongen, jongen. Maar... Wauw. Heer Menova, wist eigenlijk mocht ik die best wel laaien. Als nou net de virus, dan koers het hotel samen van me krijgen. Gratis en vergeesten op tafel. Dat is een contaminatie. Dat is een tautologie. Een verwarring van twabben. Nossa. Oh, kraai nou wat. Hij is lip. Net die. Rek. Verhip het chicje uit het ding. Dat is me ontkaan, dat is me ontgingen. Oh, zeg even duidelijker werden. Wat had je die? Allemaal in de biemmo. Hé? Ja. Tomme, het is me ontgingen. Ja, maar wat had je nou die? Oh, jongen, allemaal in de biemmo. Het is een schitterend stuk, maar het is wel heel moeilijk te volgen wat voor verhaal het erin zit. De meesten, ja, ik voel het moeilijk. Maar ja, de taalgebruik weer prachtig en ja, de stuk die we zeggen, wie ik mooi. Ja, het weer prachtig om te zien, maar nee, het verhaal weer wat moeilijk te volgen. Een bijzonder verhaal. Ik snapte het net helemaal, maar ik vond het wel heel mooi spelen. Ja, we moesten er even inkomen, maar het weer geweldig inderdaad. Hoe deze mensen hun tekst alle te horen leert. Ik heb een tekst, hè? Het is geweldig. En die hinder zijn zich heel goed hulden. We zijn even benauwd, want iedereen hinder kan wegeren wat, maar het is al je supergang. Dus geweldig voor de eerste keer. Het kan alleen maar beter worden nog, denk ik. Maar prachtig. Dus de meesten die de komende dagen nog heen gaan, die zullen een hele bijzondere jongen hebben. Nou, ik vond het moeilijk te begrijpen. Zo, ik hier thuis al jet van mijn vrouw, maar die spelen mij.
van nou, het is wel ingewikkeld, maar het wie echt ingewikkeld. Tot de meesten die zeggen van nou, de clue van het verhaal, dat gaan we net echt ontdekken kunnen. En waar is die vrouw? Nou, Waar spelen ze? mijn vrouw die speelde 2 figurantenrollen. Uiteindelijk hier zie je die, want zie je check u de Bosk. En dat hier ik al verteld, dus dat ze die hier. Maar wat ze nou precies die had. En dan moet ik vragen, wat heeft ze die? Ja, ik weet het net. Dus ik vraag je thuis van Jonne van wat haast nou die? Want ik kon het er net uithalen.